geleden. Ik ben Juliette. En het haar groeit van ons grasmannetje. Kijk, hierachter ook. En hiervoor. We gaan een kaart maken voor Vaderdag. Audio Jungle. Wat heb je nodig? Stiften, ijsstokjes, paperclippen, foto, lijm en een schaar en papier. Ik ga de kaart maken en ik vouw hem dubbel. Ik draai hem om en dan ga je hem nog een keer dubbel. Duw de puntjes naar binnen. En nu pak je dit stuk. En die vouw je er binnen. En je vouwt hem weer open. En dan maak je armpjes om zo te doen. En dan vouw je hem weer terug. En dan heb hij armpjes. Kijk, ik heb hem in het blauw! En nu ga ik deze uitknippen. Ik ga deze zo dan eens uitknippen. Kijk, de stropdas. En nu ga ik hem plakken. Zo is die. De onderkant lijm gedaan. Ik ga een rozet maken. Ik plak hem vast. Ik ga deze hierop plakken.
in het midden. Ik ga hem versieren. Op zijn shirt. En zo ziet de kaart eruit. Vonden jullie het leuk? Doe dan een duimpje omhoog.